Maar waar we eigenlijk door getriggerd worden. Kijk, sommige dingen moesten eigenlijk nooit tegen ons zeggen, hè, of communiceren. Als die geen plat, dan hoeft ze hier niet aan te bellen. Er hong eerst nog een beurtje onder. Als ze plat was, moest ze hier vooral aanbellen. Oh. Gaan we toch weer voor de bijl, hè? Die heeft nog niet gegeten. Klinkt als 1 of 2? 2. 2. Nou, het wordt wel verdacht stil, hè? Dat is tijd, hè? Ah ja? Ja. Formeel hebben ze natuurlijk gelijk als ze zo'n beurtje ophangt en dan vervolgens denkt van wat heeft tijd, betekent niet dat we de deur ook openmaken. Het gaat gebeuren volgens mij. Ik denk inderdaad dat dat gaat gebeuren, ja. Een hond, dat zou het wel willen. Maar. Want er staat... Jongens, wat denk je? Gaan we voor 3 maal scheepsrecht of... Dan nogmaals. Kijk. Hoi, Goedemiddag. ik hoor op de zolder. Oh, dat was op de zolder. Ja. Hoi, We zijn getriggerd door het beurtje. daar word ik al bang voor. Ja? Ja, je hebt gelukkig, het is platkools. Ja. Ja. Wat enorm belangrijk is voor dich, kennelijk. Ja. En nou zien we van die types, ik zeg dat net ook tegen de lui, toes, ik zeg van, ja, dat moesten tegen ons moesten dat niet zeggen. Zo'n beurtje. Als we hier langs rijden, dan bellen we ook aan. Ja, ik zou zeggen, kom naar binnen. Nou, ja. Ja, het mogen. Het is ja een beetje gevierlijk, ja, maar ja, de- ik weet het. Ja, Ja, nog even. Met wie heb ik het genoegen? met Nathalie Louise. Is dat is die voornaam? Nee, het is vuur en achternaam. Nathalie Louise? Ja, Louise? Louise. Louise? Ja. Goh, dat is een mooie naam. Heb ik van Nathalie. mijn man gekregen. Oh, Ja, en wat is die meisjesnaam? Dols. Hoe? Dols. Dols. Ja. Dols. Nou, Louise is, klinkt Ja, een beetje ken ik Frans, goed hè? doen, hè, ja. Ja. Ja, ik spreek geen woord Frans, Nee? maar dat gaat niet doen. Ja, paraplu. Hier komen we niet. Paraplu. Hé, maar wie had dat uitgezocht? Tegen of 10 man? Dat Hebben we beurtje. van een vriend van ons gekregen. Zit er een verhaal aan vast? Nee, eigenlijk niet. Die had je dat hangen en ik vond dat zo leuk. En hij had er eens dat laten maken, weer bij een kennis van hem. Hij maakt dat gewoon als hobby, maakt hij beurtjes in het plat, zijn niet te koop. Is puur voor de liefhebber die hij leuk vindt, dat krijg je een beurtje. Wat een creatieve... Ja. En is dat een vriend van de vriend van u? Ja, Of ook ja, een vriend ja. van u? Nee, ik ken de goede man niet eens. Oh, dat ken ze hem nee. niet eens. Nee. Nee, want ik heb wel eens gezegd, ik zei, kind er ook gewoon verkopen, maar nee, dat wil er niet. Ik vind dat helemaal leuk is hobby voor ze te maken. En voor de liefhebber, ja, die ze wilt hebben, vind ik het geweldig, maar nee. Hoe lang hing dat er nou, het beurtje? Dit, poh, ja, wat zou het hangen? Een jaar of 2, denk ik. Oké. Ja. Ja. Wat heeft het tot nou toe opgeleverd? Ja, heel veel gelach. En dan kun je die zeggen, oh, ja, maar ik kan geen plat, mag ik dan? Ik zeg, ja, ik zeg, kom het maar eens proberen. Dan ben ik ook hier keer in, maar ja. Levert het dich ook wel eens voordeel op? In de zin van dat als er iemand aanbelt, collectanten, Jehovah's getuigen of zo, van... Dat ze... Ja, hier hing zo'n schoen en als ik ga de deur op wat ik niet wil openmaken, maak ik niet open. Ah ja. Heb ze ons dan ook eerst even goed bekeken? Niet. Nee, ik kwam boven aan de raam. Ik denk, kijk eens. En ik zag...
Had je toen een idee van wie laat dat het woord? Ja, eigenlijk wel. Kent ze het programma? Ja. Oh, Ja. ja, want dan vind ik ook wel dat als ze zo wat aan de gevel hing, moest ze ook een L1-kijker zien. Ja, ik kijk er wel in, ja. Oké. Ja. Niet constant, maar Hoef ik niet. die programma vind ik wel maar heel leuk. Ja. Oh, ja. Ja. We rekenen dadelijk even af. Nou ik dich dan toch mag ik dich dan een afspiegeling van een echte Limburger nemen? Ja, ik denk het wel. Ja, precies. Ik werk voor een Limburgse firma, ik kan zo plat, maar kent, dus wat willen we nog meer? Kijk, Ja. even zonder de naam van de firma te nemen. Ja, dat doen we niet. Nee, maar- Nee, want dan krijgen we Ja, problemen en ja. zo. Waarom is dat een typisch Limburgse firma? Maken die vlaaien of... Die verkopen wel vlaaien, maar we maken ze niet. Maar we verkopen heel veel Limburgse producten. Oh, Ja, en we hebben zo'n heel schoon Limburgs naambord boven de deur van een echte Limburger. Ah. Dat was Jan. ja, Ja, Ja. der. ja, Ja. broodje wermschink. Oh. Ja, nee, niet? nee. Oh, dit is het niet? Nee, we hebben koubroodjes. Oh, koop. Ja. Nee, dat kreeg ze ook Een beren. koud broodje wermschink? Ja, dat kreeg ze ook beren. Dat kreeg ze van Alhuur. Oké. Ja. Mag ook niet. Is het leuk werk? Het is superleuk Ja? werk. Ik doe het al 30 jaar. Dus En wat doe ze dan precies? Ben je- broodjes maken en pizza's en van alles. Ik stond in de keuken in de winkel door. in de keuken, niet in de winkel zelf. Jawel, Oh, midden in de winkel is de keuken. dit lijkt me nou echt ook wel een type die ook geer met mensen bezig Ja. is. Ja, anders ga je het verkeerde werk. Vaste klanten, Ook. ook leuk Ja, hè? ja, Ja. ja. Beetje zeveren omrijden. Oh, heerlijk. Ja, Ik zeg dat net van een echte Limburgse tegenover mij. Zien er nog dingen die we van dich, nou we er toch zien, kunnen meenemen? Aanbevelingen, klachten, tips voor ons programmering op tv of radio? nee, of ik zo? vind het eigenlijk leuk. Het is allemaal heel divers. Je geniet ook gewoon van wat je doet. En ik vind ook dat je iedere dag moest genieten. Van iedere dag was een crisis op de wereld. Ja, Dus de muziek die we draaien op de radio vind ik vindt ze leuk? Ja, Genoeg vastelovend? ja. Over het algemeen? Daar zit ik Oké. ook in en dan kan ik eigenlijk niet zonder uur. We zijn Ah. al 2 jaar aan het trampelen voor weer... Ja, Ja. ik weet helemaal wat ze bedoelt. Dat zit op de een of andere manier dan toch in die DNA, Ja. hè? Ja, En ik mis het enorm bijvoorbeeld niet mee kunnen doen aan de optocht. Die voorbereidingen op de optocht. Hè? Pekjes maken en Alles. schminken. En vooral ook veel zeveren, hè? In aanloop naar de vastelovend. Natuurlijk het op stap gewoon. Wat mist ik het meeste? ja, eigenlijk alles. En inderdaad, het op stap gaan. En ja, ik zit hier dan in het bestuur van de jeugdvereniging van de carnaval. En we organiseren de carnaval eigenlijk van begin tot eind. En ja, ook voor de kinderen, die komen langs en die zeggen van, oh ja, maar Nathalie, we missen het zo. En ja, het is ook gewoon. En de ganse carnavalsvereniging woont ook hier in de straat. Het ganse bestuur van boven tot onder. Ja, Dit is de carnavalstrot van Jabe. ja, bijna wel, ja. Wie kunt dat? Ja, dat is gewoon zo gekruid. Op een of andere manier. Ik denk dat buren zich onderling aansteken en dan... En ja. als ze immers nodig hebben, dan zit er een van, Ja. ja, maar die kunnen we nog wel vragen. En Ja, je hoeft ze inderdaad maar overal aan te bellen en ja, iedereen deed wel nou alles is, voor elkaar. nou is dat, Nathalie, dat is belangrijk werk, hè, de jeugdcarnaval. Ja, Laten we dat vooral niet onderschatten. Dat is geen, laten we zeggen, slap aftreksel van de grote carnaval in het dorp. Geen moet de volgende generatie Ja. carnavalisten moet geen kloorstoemen. ja. Dus dat betekent Ja, vooral heel veel leuke dingen doen. ja, maar een grote carnaval hebben we gaan niet. Dus vier zijn echt gewoon, maar we maken dan ook. Oh jee. Hij wil gaan toeren ook beter. Normaal een uur. Maar ja, we merken gewoon, de dorpen om ons heen, die hebben normaal nog grote. En die vinden dat echt geweldig. Ja, dat viert er zin en dat we dat inderdaad ja, bezighouden. Onze tijd zit er bijna op. Gaan we dat nog meepakken, niet? Ja. Ja, zeker. Ja, maar hij deed die zelf restaureren, hoor. Vind ik echt knap. Is echt, ja, is een schone auto. Even de tandjes poetsen.
Nathalie, tot slot. Wat is het onderdeel van de jeugdcarnaval in Jaarbeek waar Stichting het meeste op verheugt? Want laten we ervan uitgaan dat we de komende vastelovend weer wat kunnen doen. De optocht. Dat is zo leuk voor de kinderen. We hebben hem ook noodgedwongen wel verroest. We doen hem 3 weken vuur, de echte carnaval. Oh. Ja, veel worden immer pas het dinsdags na de carnaval aan. Tik maar de laatste dagen in de buurt. En dan worden die kinderen bek af. Die leuren toch gaat af. En dan hebben we hem gewoon 3 weken in de vuur verroest. En voor die kinderen is dat gewoon super op die karren. Ja, doen. En dan komen ook lui van heinden en ver inderdaad kijken. Die snuitjes, onbetaalbaar. Ja, heerlijk. Ja.